Kunst met een stekker droom. Dat is kwart zo in het Media Art Festival voor jong talent. Dit hier in de blokjes Poorten van Ljouwert. Wat opvalt aan de tentoonstelling is dat een hele soort deelnemers dit hier de camera op haarzelf richt zien en dat dan presenteren als videokunst. Tim Scheidegger is een van de jonge talenten die zijn eigen lichaam als uitgangspunt neemt van zijn kunst. Halve Pieter Klaus zocht hem op. Dit is Tim. En Tim is een van de jonge talenten die zijn werk zien laten maken tijdens het Media Art Festival. Tim woont in Amsterdam en studeerde dit jaar al aan de Rietveld Academie. Ik was eigenlijk heel erg esthetisch ingesteld altijd. Oh, fuck, dan breekt die kabel. Dus wat minder inhoud, zeg maar. En ik hield gewoon heel erg van mooie dingen. En dat is eigenlijk gaandeweg die opleiding dus ook, is dat steeds meer veranderd. En ben ik steeds meer op zoek gegaan naar iets wat echt is, zeg maar. Het is sowieso mijn interesse, zeg maar, over het object en het subject. Dus in hoeverre je lichaam een verlengde is van je geest. Dat is een soort interesse van mij. En in hoeverre het, zeg maar, eigenlijk ook dat je het los kan zien als zijnde een object. Ik heb dat dus echt gedaan met wasbenzine en mijn hand in de fik gestoken. En het is ja, vrij riskante onderneming eigenlijk. En ook best wel banaal dat je dus gewoon je hand in de fik steekt. Maar op het moment dat mensen dat zien, die niet weten hoe dat is gemaakt, is het misschien niet eens meer interessant of dat nou echt is of niet echt. Dus het gaat me eigenlijk ook wel om dat onwerkelijke beeld. Maar wat maakt dit werk nou goed? Ten eerste dat het een heel puur werk is. Er is niks in gesneden. Het is echt, wat je ziet is ook wat er gebeurd is voor de camera. Hij ondergaat het zelf. Wat nou ja, best lichamelijk zwaar is en geestelijk ook. En hij heeft een hele mooie presentatie ook. Hij gebruikt zijn techniek heel erg goed. Dus nou ja, alles zit erin. Het is best een pittige tentoonstelling en vrij veel confronterende werken. Ook vanuit de kunstenaar zelf naar het publiek toe. Niet zozeer wat je ziet, maar wel wat er eigenlijk gegeven is door de kunstenaar. Er is veel met lichaam, veel performance-achtig werk ook. Dat hebben we eigenlijk jaren niet gezien. En kritisch werk ook, politiek kritisch. Witte en Sander binnen ook jonge talenten en laten een werk zien die ze maken in Oeganda. De videoprojecties binnen baseren op de westerse filmskiernis. We zijn daarheen gegaan en hebben in feite een werk gemaakt over de invloed van westerse cultuur in een ander land. En het is niet zo dat we daar een mening over willen hebben, maar het is een poëtische vertelling die dat als onderwerp heeft. Wij zijn daar 3 maanden geweest om die film te maken. In de eerste maand hebben we rondgereisd en ideeën opgedaan. We hadden nog geen plan wat het moest gaan worden. En dus die eerste maand hebben we eigenlijk het script geschreven. En de andere 2 maanden zijn we dezelfde reis weer gaan maken. Toen zijn we alles gaan opnemen. Natuurlijk, in Nederland kunnen we ook werk maken en dat doen we ook en dat zullen we ook blijven doen. Maar
Het is gewoon een verrijking om tegen dingen aan te lopen waar je het bestaan van nog niet vanaf wist. En, ja, in Nederland is dat wat moeilijker misschien. Nou, ze hebben 3 verhaallijnen in het werk. Dat hebben ze heel mooi uitgevoerd. Cameravoering is beeldschoon. Ook hoe het met het geluid wordt gewerkt. Het is een Dolby Surround system. Dus het geluid beweegt ook om je heen. En ja, het is gewoon prachtig uitgevoerd werk. Het werk van Tim, Witte en Sander en nog volle meer is nog te zien rond 13 september in de Blokhuis Sparta in Ljouwert.